gratis toegang vanmiddag bij de wedstrijd tussen Lisse en Ajax. Dat heeft ermee te maken dat beide clubs een samenwerkingsverband hebben. Bovendien is het feestweek in Lisse. Niks is te gek, iedereen gratis naar binnen. Beginfase wedstrijd, een schotje, niet meer dan dat, van Mohamed Saoud. Het gaatje tussen beide ploegen is 3 punten. Met andere woorden, als Ajax vandaag wint, doet het goede zaken. Dit is Zoontjes met de kopbal. Ja, dat gaat snel. 3,5 minuut hebben we gespeeld. Tom Zoontjes met het hoofd. Kijk die verre inworp, dat is een wapen hoor. Niels Buis. Zoontjes kopt goed. Ik zou zeggen, keeper Smits van Ajax staat verkeerd. 1-0 verliezen en dat is een droomstart. Daar waar het vorige week in de slotfase tegen Sneek misliep, beginnen ze nu goed in ieder geval. Ajax, het wegwerken is wat paniekerig van Winter. Een hoekschop niet meer dan dat en die hoekschop levert niets op. Broekhuizen. Jonge bloed. Hij is hard, maar niet zuiver. De aanvallen van beide ploegen zijn spaarzaam in die eerste helft. Een stroperige wedstrijd. Een stroeve wedstrijd. Met Elozgiri en het schot. De eerste serieuze aanval eigenlijk van Ajax tot nu toe. Treft geen doel. Dus gaan we rusten met de 1-0 voorsprong voor Lisse. Ajax iets feller in die beginfase van de tweede helft. Elozgiri. Dat doet hij handig. Wanneer wordt er eens ingegrepen? Wat een schot van Elozgiri. Tjongejonge. Ja, als je een beetje lang bij de koffie moest wachten, dan heb je dit doelpunt gemist. 2,5 minuut onderweg in de tweede helft. De treffer van Elozgiri is fraai. Maar de defensie van Lisse kan zich afvragen, hadden we hem niet eerder aan moeten pakken? Hij trekt naar binnen, dan weet je dat er een schot komt. Ja, niemand die blokt dan. 1-1 de stand, we beginnen dus weer op 0. En Ajax met het lekkere gevoel. De Visser probeert het eens van afstand. Vrije trap Ajax. Veel te vinden op de helft van Lisse. Nog steeds balbezit voor Ajax. Dit is een aardige paas. Nou, wegrossen, nee, dat gebeurt niet. En dan is daar Misa Danzo. De naam is mooi. Ken ik Misa Danzo? 1-2, doen we te maken nummer 11. Hij brengt Ajax op voorsprong. En daar gaat weer de verdediging niet vrij uit. Te laconiek ingrijpen. De Vries kansloos en Lisse op achterstand. En het zit er niet in bij Lisse. Ajax krijgt meer en meer grip op de wedstrijd. Natuurlijk ook lekker voetballen met de voorsprong. Elozgiri. Goeie bal op de doelpuntenmaker. Misa Danzo. Ja, de Vries doet het goed. Komt de goal uit, maakt het Misa Danzo moeilijk. En voorkomt daarmee de definitieve nekslag. Wat kan er nog voor Lisse? Messaoud met de hoekschop. Jongebloed met de inzet. Het hakje is vrij. De handjes gaan omhoog bij Lisse. Met name bij Vermeulen. Die zegt tegen scheidsrechter, was dat geen hens? Ja, de gebaren zijn duidelijk. Dat moet dan op de doellijn geweest zijn. Op dat lepe hakballetje van Vermeulen. Nou, volgens mij geen sprake van hens. En bovendien, het zou toch geen treffer zijn. 1-2 nog altijd. De Vries gaat ver trappen. De Vries op de billen van Winter. Rozen doet dit mooi. Buitenspel of niet? Elozgiri profiteert. Tjongejonge, wat een fouten daar achterin. De Vries, hij schiet de bal in de blind. Op de kont van zijn verdediger. En Ajax komt op 1-3. Opnieuw nummer 9, Mimoun Elozgiri. Rozen doet dit handig. Buitenspel of niet, het is vanaf deze positie niet te zien. En wordt hij gewisseld, Mimoun. En Elozgiri maakt er 1-3 van. Natuurlijk zijn er de protesten, Zoontjes, maar het heeft allemaal geen zin. En dan speelt Lisse definitief een verloren wedstrijd. Dan worden de gaten groter en dan wordt de passing onzuiver. En dan kan Ajax profiteren. Links staat Rozen. Ja, dat is gezien. Rozen, wat doet hij dit mooi. Als hij zit is hij helemaal mooi. Hij zit. Het is 1-4. In de 46e minuut. Juri Rozen. Het balgevoel is mooi. De controle is prachtig.
En de overwinning is er voor Ajax. Een domper voor Lisse. Ze verliezen met 1-4. Na een heerlijk begin. Ik denk dat inderdaad dat we een droomstart hadden. Maar eigenlijk de hele wedstrijd door vanaf minuut 1 konden we niet de druk vooruit zetten. Geen tempo in de wedstrijd houden. Geen fout afdwingen bij de tegenstander. Waar heeft dat mee te maken dan? Ja, lastig. We hebben vorige week, wat ook een teleurstellend resultaat was voor ons, hebben we hard getraind. We gingen allemaal met dezelfde intentie het veld in. Jongens, we gaan ons reviseren ten opzichte van vorige week. Dus dan denk je dat iedereen vol energie zit. Maar ja, heel eerlijk, ik heb niet het gevoel gehad dat we die energie echt om konden zetten. En ja, het spel was gewoon te mager vandaag.